Voor herder Tineke Kamps komt er een einde aan een bewogen jaar. De schapen zijn inmiddels op de winterweide te vinden, dus is er eventjes tijd om terug te blikken. 2024, wat was dat voor een jaar voor jou? Heel beroerd. Het was een jaar, het hele jaar keuzes maken, gokken. Wat treffen we aan, wat gaan we zien, hoe staan de dieren ervoor en vooral ook financieel. Dat was één grote ellende. Ja, en dan doe je vooral op de blauwtong. Kan je er iets vertellen, wat heeft dat voor invloed gehad op jouw bedrijf? Ja, het heeft heel veel, vooral ook emotionele invloed gehad. We hebben echt iedere dag in hoop en vrees gezeten. En ja, het was gewoon heel veel dierenleed. En je moest er iedere dag mee om zien te gaan. Maar ook financieel, het waren heel veel kosten die we gemaakt hebben. Eerst aan het vaccineren, maar later ook aan de zieke dieren, aan de overleden dieren. Ja, dat was niet wat we graag hadden gezien. We hadden 1600 dieren, we hebben nog 1400 over. Dat betekent dat er ongeveer 200 dieren verloren zijn aan de blauwtong. Ieder dier is natuurlijk wel gewoon een werktuig uiteindelijk, maar ze kosten me ook heel veel en ze zijn me ook heel veel waard. Dus we hebben veel dieren verloren. Ja. En hoe is de situatie op dit moment? Is het rustig op dat gebied? Ja, ze zijn niet meer ziek van de blauwtong, maar we hebben nog wel te maken met de naweeën als in veel kreupel, conditioneel, dat ze niet heel goed meer aantrekken. Ja, we gaan kijken hoe we daar volgend jaar een selectie in maken, welk dier nog wel en welk dier nog niet meer mee zou kunnen. Ja, je zegt het al, volgend jaar. Als je een doorkijk maakt naar 2025, waar hoop je dan op? Ik hoop op een heel gezond jaar, vooral voor onszelf, maar ook voor de dieren. Maar ik ben bang dat het hetzelfde wordt als afgelopen jaar. De blauwtong heeft natuurlijk meerdere varianten. We hebben allemaal corona-periode meegemaakt. Zo geldt dat voor de blauwtong eigenlijk hetzelfde. Er zijn zoveel varianten. Het kan gewoon overslaan naar een andere variant. Zo is dat afgelopen jaar ook al gebeurd. Het ging van BTV 3 naar BTV 12. Ja, afhankelijk van volgend jaar welk virus zich dan weer aandoet. Kerstmis, wat doe jij met Kerstmis? Zit jij tussen je schapen? Nee, we proberen december altijd een beetje af te schakelen. Wij begrazen natuurlijk de natuurterreinen van 1 april tot 1 december. Na 1 december gaan we de winterweides op. Dat is voor de dieren het moment om even lekker onbezorgd gras te kunnen vreten. Ze zijn allemaal drachtig, dus dat hebben ze ook al nodig. Die lammeren die moeten in die buiken hard groeien nu. En daardoor probeer ik met kerst even af te schakelen. En een mooi vooruitzicht, want er zijn heel veel lammetjes op komst. Er zijn heel veel lammetjes op komst, veel meer dan dat we verwacht of gehoopt hadden. Normaal gesproken hebben we ongeveer ruimte voor 550 drachtige dieren op stal. En dit jaar worden het er 750. Dat was één van die gokken en die keuzes die we moesten maken na blauwtong. Gaan we wel of niet dekken? En als we dekken, zetten we dan in op safe. We moeten natuurlijk heel veel nieuwe dieren aanvullen met onze eigen lammeren. En we hebben alle dieren bij de ram gezet en 96% weer drachtig. Dus. Ik zie dat je ogen begint te twinkelen, dus ja, een mooi lammetje, dat is toch altijd het leukste wat er is? Ja, jong spul, dat maakt ook wel weer veel goed.